En du ha meer doelen a goed rom heen. Rwy marathon mijn koers in Tayakum. Kerson, gaan nu bij Lochindjoch. Dus je gaat me berg en Jager hier nu eens toch dan heen rui naar Sloejes. Maar zin, vias me malt. En ik heb streamlined in is je. Sean Station B, Ushkakum, Jochele, sugar, chocolate, banana joch. Zin, 4 kilometer, le raad, pikken is de uur hier. Ha kruai. Nes ook een keer kwam te de golden is. Ha me groeg en gemaakt ach. Ha kreeg een jarstig, niet meer goed zo. Shimi jesho, carrot ja, ping ja, kilometer. Een koers in Tayakum. Shech keer strutken lap. Mijn skiën is je. In Mullen show toch graag. En je geen joch. Groot vaardig maar shech kunnen hier. Ach, eens meer rutten geef. Om je 12 chicken willen jesho. Stochkultjes mensen. Apper kehu unje. Shech uurne hier ruig mijn koers in Tayakum. Dat is. Jego je nu aan de dag heb ik eindelijk. Ach. Laile gushmi agus we made a voorak met een duide hier met stuur me machas en lepi agus feit is een tachust as a seelge show feit wie gemaakt durf verrassend goed is kan spinnige lork zo shinne van me giri lorko heen agus een dagus geweer pik en spinny kost ik nu no g shille en je vind ik een marathon slaan hier in mijn kurt in tijd ach kom maar ik stiek de god ik niet hier nu gachla rutsenby